Nicolás Maduro vandaag voor de New Yorkse rechter verschijnt. Nou, de hele wereld heeft het kunnen meemaken. Zaterdagnacht, in de nacht van vrijdag op zaterdag, heeft Amerika een inval gedaan in Venezuela. En daarbij zijn de president Nicolás Maduro en zijn echtgenote gearresteerd. Ze zijn naar New York gebracht. Er is heel veel over te doen geweest natuurlijk wereldwijd. Mensen zijn verbaasd over de wijze waarop zomaar een president en zijn echtgenote uit de hoofdstad van Venezuela kan worden gehaald en naar Amerika kan worden gebracht. Wat dat allemaal voor gevolgen heeft, daar zijn mensen nog een beetje onzeker over. Volgens Donald Trump gaat Amerika Venezuela runnen, maar wat dat precies betekent, dat weten we niet. Wat we weten is dat president Nicolás Maduro vanochtend het detentiecentrum in New York heeft verlaten en met een helikopter is vervoerd naar de rechtbank. Samen met zijn vrouw Cilia Flores zal hij voor de rechter moeten verschijnen wegens drugs- en wapenmisdrijven. Dus dat is de reden dat Amerika Maduro uit Caracas heeft gehaald. Er staat 50 miljoen op zijn hoofd en hij en zijn vrouw worden beschuldigd van drugs- en wapenmisdrijven. Voorlopig zitten ze vast in het Metropolitan Detention Center. De consequenties voor Venezuela zijn onbekend. Daar is heel veel over te doen en later in deze uitzending hebben we onder meer het laatste nieuws van een stap die de Venezolaanse regering op dit gebied genomen heeft.